Goedemiddag, dames en heren. Mede uit naam van het bestuur van de VVV heten wij u allen hartelijk welkom hedenmiddag 7 mei 1950 op het gemeentelijk sportpark bij deze derde wedstrijd van de kampioenscompetitie. Een bijzonder voorval richten wij de Amsterdamse gasten van hedenmiddag, de bestuurderen, de spelers en hun echtgenoten en de scheidsrechters van hedenmiddag, de heer Dick Nijs. Bovendien begroeten wij de leden van de keuzecommissie van de KNVB. Hier volgt een oproep. Wil er zich een timmerman melden in de bestuurskamer onder de hoofdtribune in verband met enige reparatie aan de tribune van hedenmiddag? Een hamer is aanwezig als mede een assortiment spijkers. En dan volgen hier de opstellen bij de elftallen van hedenmiddag. Te beginnen bij de gasten. Ajax, Leentvaart, Pothars, Beumer, Van der Hoeven, Van der Hart, Stoffelen, Fischer, Christ, Michels, Bruins, Dreger en dan Heerenveen, Volksstraat, Jan Lentstraat, Van der Laan, Boshaar, De Jong, Molenaar, Ploeg, Jongman, Brandsma, Abelenstraat en Germ Hofma. Wij hopen weer met u op weer een sportieve strijd deze middag.
wil de heer Wildstra zo spoedig mogelijk naar huis gaan, aangezien zijn zoon op het punt staat geboren te worden. Buitenspel. Mooi schot, mannen. Maar we moeten op offside denken. Moet een spul. Ja, edelachtbare. Maar het zijn dus uiteindelijk de regels die het bepalen. Dus deze manoeuvre vertegenwoordigt nog niet een geldig doelpunt. Mijn schoen ben haast weer kapot. De noos. Mijn nog net. Hé, aber. Mem zei het op zich krijgt. Maar wij voetbal in. Hij krijgt geen opslag. Misschien krijgt hij wel een ontslag. Waarom? Omke ziet ze jou raap ontslag kringen. En Omke ziet ze bonte boksalariskwatting. Ja, omdat hij ambtenaar is. Hij is geen ambtenaar. En wij kennen het u nog vertellen. Jan van Omke Tjibbe had wel voetbalskwam. Omke Tjibbe had wel centen. Ja, voetbalskwam. Echte voetbalskwam. Met proppen en fiets en alles. Hé, aber. Ja? Moschen, op de vliering. Laks gewoon. Hij ziet laks gewoon van de trouwen. Niks in mem, zei ze. Tuurlijk net. De hak is te glad. De spiekers blijven zitten. Wat binnen de proppen? Voetbalskwam met proppen. Hey! Molo, Tim, mijn vader had opslag gekregen. Een kwartien in de weken. Hij heeft voor mij een bal gekocht. Een neeënbal. Een echte leren met een veter. Ik ben Web Bakhuis. Ik ben Gees van der Meul. Ik ben Piola. Ik schot de bal uit. Ik sta vrij in de middencirkel. Wim, ik zorg dat je op buitenspel steest. Ik zet de bal net. Ik loop droog het buitenspelpositie. Ik passeer die man. Door de poten, door de vetten, door de bien. Er staan er wel 10 meiden aan de sideline. Ik scoor! 1-0. We staan ervoor. Wij winnen. We staan op kop.
Wij kregen een medaille. Een oorkonde. We winnen de beker. Wij promoveren. We worden kampioen. Al die meiden die zwaaien ons. En wij zwaaien terug vanzelf. Oh ja. Ja. Wij komen in het eerste. Daar zitten we dan in. En we komen in het district zelftal. In het Bonselftal, de Zwaluw. En we komen in het Nederlands elftal. Oh ja? Ja. En wij blijven vrienden. We blijven vrienden. We blijven maten. Kameraden. Aber. Een broertje. Jouwe. Vieren. Elke. De boer. De boer. De boer. Zag het hoeven je hem nou even net te draven, bange schieters. Het is de koningin net. Wat vervult de harten der Nederlanders meer met vreugde dan een feestelijke gebeurtenis in ons koningshuis? Duizenden, tienduizenden landgenoten zijn verzameld in de hoop op een feestelijke tijding die een eind maakt aan zorgelijke jaren. Landgenoten, wij, Wilhelmina, koningin der Nederlanden, staan voor u als uw vorstin, maar ook als moeder. Het is met trots, met blijdschap en met het volle vertrouwen in de toekomst van ons vaderland, dat wij nu kennis mogen geven van het huwelijk van onze dochter, kroonprinses Juliana, en haar verloofde, de heer Bernard van Lippe-Biesterveld.
Hier valt voor de heer Weijer. Wil de heer Weijer zich naar de kaartjescontrole begeven? De heer Spijker en Van der Vouden staan op de kaartjes te wachten. Scheids, ik heb wat gebroken. Nee, dat is huis geen geintje, scheids. Ik heb echt wat gebroken. Kom maar kijken. Mijn bril. Hij kijkt altijd al slecht, maar zonder bril moet er echt een geleidehond het veld in voor Joop. Nou, niet geen kat, hè? Let op mijn woorden. Straks zullen ze het nog vaak hebben over het beroemde brilletje van Joop Stoffelen. Scheids, hebt u pleisters bij u? Pleisters. Nee? Nou, dan moet ik toch echt even de dokterraad gaan plegen. Even avanceren, dan kunnen we door. Moet je de trein halen? Met onwillige honden is het slecht kerseten. ...1938. De jonge sportsman ontplooit zich onder de hoede van hen die boven hem gesteld zijn... en wendt als volwassene zijn beste krachten aan in dienst van zijn team. Maar ook in individuele sporten excelleert hij. Team! Ach, smeerlapper. Die krijg hem terug. Team, hoe laat is het? Oh, lekker meisje. De klok, Team. Dat in mijn hemd. Hoe kom je met mijn hemd? Hey, Team, als je niet op een goal gaat, dan ga ik keepen, hè? Heet dat in mijn nieuwe broek? Mollo, pingels nemen. Niet duiken met mijn netsische broek. Oké. Nou, hier. Hier die broek. Dan neem ik de andere goal. Hé, daar hangt mijn fiets. Hoe komt mijn fiets daar? Aber, hoe komt mijn fiets aan de goal? Hey, dat is mijn broek. Team, wat doe je met mijn broek, Team? Vrijgezellenknopen, Wim. Vrijgezellenknopen. Jongen, Ja. wat ben je ook een smeerlap. Oh, wat trainen we weer mooi niet? Altijd. Vroeger, nu en later. Altijd ontstaan successen door lichaamstraining en geestelijke training. Een samentrekking van alle krachten op het gestelde doel. Bezoekt trouw 2 maal weeks de trainingen en de wedstrijdbesprekingen. Traint naar jullie beste vermogen. Staalt jullie spieren in regen, wind, hitte, koude en sneeuw. Al jullie jonge kerels hier streeft maar naar 1 ideaal. Het hooghouden van de naam van de club. De blauw-witte kleuren van de vereniging te verdedigen. Word sterk van lichaam en geest. En bedenk dat nooit een enkeling, hoe goed ook, de tegenstander kan verslaan. Een enkeling de tegenstander kan verslaan.
Wat zegt hij dat weer mooi niet? Ja, ja! Pak ze, potverdomme! Pak ze, potverdomme! Wij strijden voor de club. Wij zijn een team van noeste, sterke kerels. Wij vechten voor elkaar. Wij verdragen het dat een ander een zwak moment heeft. En wij lopen zelf al liever 1 stap sneller dan dat wij gaan lopen schimpen. Vrienden, ik spreek tegen jullie van hart tot hart. Wij zijn idealisten. Een Frans soldaat vocht ooit zo moedig tot zijn laatste ademtocht, omdat hij dacht dat de overwinning van hem afhing. Wel, voetbal met die gedachte spant jullie in tot het uiterste, van de eerste tot de laatste minuut. En het succes zal zijn zoals wij dat zo gaarne zien. Doelpunten van het zuiverste kaliber en de erepalm van de overwinning. Ja! Toegaan! Bliksem! De beren gaan op! Bliksem, de beren gaan op! Mollo, beste jongen. Wij bedrijven de nobele voetbalsport, niet het vierljeppen. Zo mag ik het zien. Kameraadschap. De belofte van vrienden om zich in te zetten voor een hoger ideaal. De hoogste sportieve eer voor de vereniging, voor de plaats, voor de provincie. Wij pakken ze al hier. NEC, Achilles, Veendam, Be Quick. Be Quick ook? Met een Henk Plenter, met een meester E.J. Buller. Be Quick ook. En Forward met die hoge heren uit Groningen. Maar daar zitten allemaal dokters en advocaten bij en misschien een dominee. Moet niet nou van ons verliezen doen? Wij zijn maar arbeiders. Ja, nou en? Wij pakken ze, Abe. Jongens, ik wil een afspraak met jullie maken. Ja. Vrienden, Pickwick heeft zijn beste tijd gehad. De groei en de bloeiperiode van de Groningers is voorbij. En als jullie met de hand op het hart verklaren achter mij te zullen staan, dat ik kan rekenen op jullie trouw, jullie toewijding, jullie inzet en jullie liefde, dan jongens, dan zullen de komende 5 jaren van ons zijn. Ik reken op jullie. Pak ze, potverdomme! Wij winnen van Forward en Pickwick! Wij worden Noordelijk kampioen. Wij doen met in de laascompetitie. Wij worden Nederlands kampioen. We winnen van Ajax. Oh ja? Ja. Dat gaat wel hier aan, hè? Die komen helemaal uit Amsterdam. Ja, als Jim ze erin stoppen, ik hou ze eruit. Allemaal, altijd. Ik trap de bal uit. Maar ik loop er terug uit buitenspel precies. Ik jou een paas op A. Omdat ik een gat voor jou trek, Abe. Een rechts. Een lichaamskijnbeweging. Nog een lichaamskijnbeweging. 20 meter. Links, rond het strafschopgebied. Keeper verwacht de voorzet. Boogbal. Zit erin. Goal. Hey! Jongens, ik vertrouw op jullie.
scheidsrechter. Dat is onsportief. We zijn qua sport in 2 kampen gediverseerd, Abe. Zo'n individueel wegtrappen van de bal is een extensus van de doelstelling. Als collectief niet meer goals tegenkrijgen. Het is onsportief. Het gaat om de doelstelling. In het Nederlands elftal zijn we kameraden. Nu zijn we opponenten, vijanden. Abe, zal ik je geheimpje vertellen? Maar houd het nog even onder de muts. Voetbal is oorlog. Achtung! Hier spricht die Polizei. Dies ist eine Kontrolle. Wir bitten Sie, Ihren Personalausweis bereitzuhalten. 1944. Tijdens een voetbalmatch te Sneek zet de Duitse bezetter de uitgangen van het terrein af op zoek naar jonge mannen die de arbeidseinsatz ontlopen. De voetballers zijn in het bezit van een ausweis. Maar onder de toeschouwers bevindt zich reservespeler Broer de Boer, die niet tot de bevoorrechten behoort. Eens komt de dag der bevrijding, maar het spel van onderdrukking en verzet kent geen onpartijdige scheidsrechter. Wo stehen de Ketten van de Bovenbloed? Wo stehen de Ketten van de Bovenbloed? Net opvallen, net opvallen. Wo stehen de Ketten van de Bovenbloed? Wo stehen de Ketten van de Bovenbloed? Zal vallen geweld, het volk geweld en nergens een held. Wo stehen de Ketten van de Bovenbloed? Wat zoeken ze? Ausweiscontrole misschien? Misschien jongens die naar Duitsland moeten? Hoe heet Hitler in het Russisch? Voorzichtig! Rot op, mof! Ik mag die lui niet leiden, al is het nog zo. Aber, hoe heet Hitler in het Pools? Voorzichtig! Pekinski. En bij de Indianen? Winnen doet hij niet. Ik ben... In China? Voorzichtig, zoek geen moeilijkheden. Hang, geen hang. En nou houd ik me stil. Achtung, Achtung! Versammeln Sie sich auf dem Feld. Bitte gehen Sie dann in einer Reihe durch die Kontrolle. Verzamelt u zich op het veld. U gaat dan in een rij langs de controleposten. Broer de Boer! Broer de Boer? Ja, Broer de Boer. Ja, maar die is eronder dukt. Hij moet de wedstrijd zijn natuurlijk. Hier in Sneek? Ja, hier in Snits. En waar stiert er dan? Achter de goal, de half praat. Maar hij moest eigenlijk in Duitsland zitten, toch? Ik geloof nooit dat hij een ausweis heeft. Nee. Want ze kon bij burgemeester De Bliende alleen wat regelen voor de speulers die er al langer bij zijn. Maar hij woont niet in de gemeente en hij staat te vullen op reserve. Oh, bliksem, ik ken die lui wel wat doen. Tim, kalm blijven. Een maat is een maat, maar ik ga een huishouding. Die rotmoffen. Want dit is riskant, dit is riskant. Tim, hel ik mijn jas op uit de kleedkamer, daar ga ik mijn ausweis zien. Ja, wat zei je dan? Wim, ga naar de kleedkamer en haal mijn jas op, daar zit mijn ausweis in. Dit is zo riskant, dit is zo riskant. Volloop! Ik ga een huishouding, dood is de linnen. Ik ga hem boven. Wie is dat? Ik zal het niet weten. Gewoon van, net opvallen, gewoon is best van. Dan moeten ze net zinnig krijgen, gewoon is best van. Misschien is het in haar bed een nieuwe goed. Wat doet ze nou? Wo stehen de Ketten van de Bovenbloed? In Oost dit jaar.
kunnen nou niks meer aan. Hoe lang ligt de bevrijding nog op een wachtje? De bevrijding? Ja? Geduld. Wij kennen niks. Wij moeten wachten op de Amerikanen en de Engelsen. En de Canadezen. Van achter hun verduisterde ruiten staren duizenden naar de onzichtbare geluiden in de lucht. Met het verdwijnen van het geronk van de Duitse jagers en het toenemen van het gebrom van de Engelse bommenwerpers groeit in de bange harten de hoop. Aan de kiemen gloort de vrijheid. Ik weet het wel. Dat bent een bekende voetballer. Als het ook was dat ik stop, dat ik ophoud met voetballen, dan doe ik dat. Als een vrouw niet voor voetbal viel, dan zou ze misschien die ongelukkig weer een eerste voetballer als die. Als het ook was dat ik ophoud, dan doe ik dat. Het is net goed als een vrouw alleen nog maar mij niet naar de wedstrijden verloofde. Je mag als vrouw niet voor de sport vieren. Als het ook was dat ik ophoud, dan doe ik dat. Ik tennis graag. Dan wil ik het leren. Ik ziel graag. Dan wil ik het leren. Ik zwem graag. Dan verdrink ik. Zo daar, dat bestaat. Dat is mijn ster. Wij winnen Na een nek-aan-nek race met Bikwik en een 3-2 triomf op de Groninger mededinger in de beslissende wedstrijd, behaald na een fatale achterstand van 1-2 tot 7 minuten voor het einde, kan een Heerenveen voor de 6e maal de kampioensvlag gehesen worden. Bestuur, spelers en dames verzamelen zich traditiegetrouw in de Heerenveense Schouwburg. Ten geschenke ontvangen, ter gelegenheid van het geprolongeerde noordelijke kampioenschap 47-48, een fiets van Nederlands fabrikaat voor de spelers, de trainers en de reserve. Van de firma De Gruyter een doos kattentongen. Van de Koninklijke IJsvereniging Tialf een vulpotlood. Van de heer Tof een paar sokken. Van de firma Lenus een doos pepermunt. Met daarbij de toezegging dat wanneer voortaan de resultaten gunstig blijven, voortaan voor elke wedstrijd een doos ter beschikking zal worden gesteld. Van de Heerenveense toneelvereniging een reuzentaart waarbij een ieder spontaan het water om de tanden zal lopen. Van de patiënten van Violetta
een kleedje. En dit uit dankbaarheid voor de goede zorgen wanneer zij de wedstrijden bezoeken. Van Dirkje de Jong. Een foto staander met daarin daadwerkelijk een foto van het eerste elftal. Van S. Bunt van de supportersvereniging een fraaie koffer inhoudende een badhanddoek, een nagelborsteltje, een zeepbakje, een kammetje en een stukje zeep. En dan als klapstuk een elektrische klok van de Heerenveense Koerier, die reeds vorig jaar was toegezegd, maar waarvan de uitvoering door omstandigheden achterwege was gebleven. En dan nu, Abe, ja Abe, kom eens even mee jongen, een speciaal cadeau voor een speciale voetballer. Kijk eens aan. Postbode, u kunt even een stapje achteruit, ja dank u. Oh, ha, ha, ha. Ja, ha, ha. Dames en heren, er is een zwart-wit portemonnee gevonden bij de ingang van haar Kruisstraat. De portemonnee is af te halen bij de radio. En dan is er een telefoon voor de heer Piet van der Munnik. Wat wie het wat snijden, wat wie het spons, jongen. Nou, ja. En wat wordt het snijden? Winnen we weer? Och, ja. Wat ik vreeg je wil, kerst op van mij kaartjes regelen voor snijden? Ja. Ha, Abe, wat gaat het weer best in de competitie, net? Allemachtig, wat ben wij best. Nou, ja. En wat wordt het snijden? Willen wij snijden kampioen? Och, ja. Wat ik zeg ze boer, kerst ook van mij kaartjes voor snijden regelen? Jo. Abe. Wat weer stolbest. Wat een prachtige goal. Geweldig, schitterend. Nou, ja. Die keeper, Abe, het deerde me om wat hiest op de bakken. Och, ja. Abe, wat ik vreeg je voor, snijden gewoon de kaartjes even voor de wedstrijd bij die ophelje? Jo. Nou, oh, is nergens om, ja, maar ik ben alleen. Nou, ja. Oh, joh, maakt het er niet van denken vanzelfs? Och, ja. Ja. Oh, ik nog kaartjes voor snijn? Ja. Nee.
Terwijl voor de 5e maal na de bevrijding de Heerenveense middenstand haar etalage stooit in kerstsfeer, doen in het Friese Haagje wonderbaarlijke geruchten de ronde. Abe Avro Radio. Mag ik je een vraag stellen in verband met een interview? Nou, vooruit maar eerst, is maar. Ben je op de hoogte van de geruchten met betrekking tot een eventueel vertrek naar het Italiaanse beroepsvoetbal? Nee. Stel je deze belangstelling op prijs? Nee, al die belangstelling. Kijk, je bent Heerenveener en iedereen die leeft met je mee, maar soms is die belangstelling dus wel eens vervelend. Je wordt geleefd, hè? De Italiaan komt. De Italiaan komt. Die Italiaan. Die Italiaan die komt. Met een Alfa Romeo rechtstreeks uit Rome. Rome? Dat is te vier van een auto. De trein, hij komt met de trein. Eerste klas, op het station. Nee. Hij komt met een particulier chauffeur. Zou er wel echt komen? Natuurlijk. Nee, hij komt met een... hoe nemen ze soks? Nou, dat je het een... Nou, in elke geval had een naam. Abelenstra. Ah, sì. Ah, sì? Sì. Ja. Io porto nome Salvatore Malatesta, io so presidente de Fiorentina. E a guardare, giocare, e gli ho offerto un contratto con Fiorentina. Ja? Un contratto professionista come giocatore de calcio con restituzione annuale ed in premio per ogni
punto quella lei conquistare non squadra. E pensa. Ik begrijp u niet. Oh no. Oh no. Un contratto professionista come giocatore de calcio. Con restituzione annuale di 10 milioni di lire. Ed il premio per ogni punta quella lei conquistare non squadra di 5.000 con una casa sia Panalina confissa su fiume. Panalina, confissa su fiume, e un piccina, e pensa, che pensa, Che cosa ti fa dire? Io sono poco facile, maar perché mi tieni? Kom Ik u niet begrijpen. Oh no! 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 Un contratto professionista come giocatore de calcio con restituzione annuale di 10 milioni di lire ed il premio per ogni punto quella lei conquistare con sguarda di 5.000 di 5 ed 8 metri con vista su fiume e su mare. Ed un piccina coperta su tropical con onda artificiale. Ed ogni buona sera oppiato macarroni, spaghetti, tagliatelle, lasagne, minestrone, carpaccio, bacchetta di banana. Ed il premio per ogni punto quella lei conquistare non squadra. Che pensa, che pensa, che pensa, che pensa. Ik begreep er geen beet van.
Begrijp me dan, beste man, ik begrijp er geen biet van. Blanco check. Blanco check? Blanco check. Daar moet ik eerst met mijn vrouw en mijn vrienden over praten. Scusa. Daar moet ik eerst met mijn vrouw en mijn vrienden over praten. Scusa. Daar moet ik eerst met mijn vrienden en mijn vrouw over praten. Ah, sì, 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 molto bene, capito. Ja, ja. Arrivederci. Sì. Het beste. Blanco check. Nee. Wat zei die man dan? Un contratto professionista come giocatore di calcio con retribuzione annuale di 10 milioni lire ed un premio per ogni punto che lei conquista su una squadra di 5.000 con una casa su una collina di 58 metri con vista su fiume e su mare ed una piscina coperta subtropica con onde artificiali ed ogni buonasera un piatto macaroni, spaghetti, tagliatelle, minestrone, carpaccio, bacchette di banana. Che pensa? Wat betekent dat? Dat is Italiaans. Nou, van alles en nog wat. Alle geen mooie dingen, jongen. En vervolgen net genoeg. Wat is dat? Ja. Dat is een blanke check. Nou, ik zit net op volk hebben, want daar staan zij er ja. Lege briefjes. Lege briefjes. Oors net. Ach, ik blow bij je me. Ik jij hier. Ik blow bij mijn kameraden. Hij moet de watertoren zien kunnen, hè? De burgemeester die zei dat ik mijn baan misschien net weer omkrijgen. En de vrouw zei er zit een mooi pensioen op vast. Dat we dat net. Lekker koekje. Ja, lekker koekje. En lekkere thee. Ja, lekkere thee. Vriend, maat, kameraad. Wie deze gezonde sportsmannen zo bij elkaar ziet zitten, hoeft zich niet te verbazen dat Us Abe het ongewisse Italiaanse avontuur aan zich voorbij liet gaan. Friesland haalt opgelucht adem. Welk een dwaasheid dat men in Italië meer betaalt voor een voetballer dan Friesland voor haar beste stamboekstier. Ze zeiden in Italië, kom hier voor 3/4 ton. Je krijgt een auto met een huis en hier is altijd zon. Maar ik zei nee, dat doe ik niet, nog voor geen ton per jaar. In Holland, daar voel ik me thuis, dus hou die centen maar. Ik streek eens langs mijn kin, want op een heel klein briefje stond, vult zelf die check maar in. Toen zei mijn vrouw heel laconiek, vraag dan
Maar ik zei nee, zeg ben je gek, stel voor dat ze het doen. Bij ons in Holland, al is het nog zo klein. Bij ons in Holland, wil Abe altijd zijn. Daar heeft zijn niet bestaan, daar gaat hij nooit vandaan. Bij ons in Holland zal Abe altijd zijn. Hier volgen de ruststanden bij de andere wedstrijden hedenmiddag in de kampioenscompetitie. Blauw-wit, Maurits 0-1, Limburgia Enschede Boys 2-1. Het is een drukte van belang in de Rotterdamse haven. Vele landgenoten beproeven hun geluk in den vreemde. Zij die achterblijven in het gezellige, maar hopeloos verouderde Friesland, vermaken zich met de zondagse voetbalmatch van hun favorieten of zoeken met hun visserij de rust van het water. Zo'n juni, 1951. En nou ben ik al inne. Heerenveen blauw-wit. Heerenveen blauw-wit zonder Abel Enstra. Competitiewedstrijden. Kampioenscompetitiewedstrijden. Abe, Abe. Karpers, Biteke Ziel. Vriendschappelijke wedstrijden. Interlandwedstrijden. Abe, Abe. Brazems, Jenne Woorden. Centrale training van internationals in Amsterdam, Utrecht. Training in Heerenveen. Wedstrijdbespreking, meigevulde koek en een gehaktbal. Us Abe. Snoeken. Snoeken. Nou ben ik al inne. Letztendlich allein. Es ist sola. Es ist solo. Seul. Alleen. Alleen.
Mijn spiegelbeeld in het water. The water mirrors me. Een vergeten vriend kreukelt in de waterspiegel. Wie ben ik nog? Waar ben ik nou? Kies wie je, who am I? Abe Lenstra. Abe Lenstra. To be Abe Lenstra, dear Abe, us Abe. Nee, us Abe, us Abe, us Abe, us Abe, us Abe. Van wie ben ik? Van waar ben ik? In het jaar 1920 werd geboren Abe Lenstra. In het jaar Onzes Heren 1856 werd ons geboren Abe Suijerveld. Nous est né, dans l'année 1804, Abe Clases Hanja. Anno Domini 1720, Abe Joukes Hania. 1651, Abe Ulbus Hania. 1600, Abe Joukes Hania. 1545, Abe Lewis Hania. 1474, Dopet en de als kersten onveert Abe Lewis Hania, zoon van Leeuwe Abes. Zie het ben ik. Verwoenen. Bloeduitstorting op het linkerdijbeen. Ik ben een blauw plak op het bil. Overspannen. Ziekteverlof. Ik ben een wond. Ik ben een blessure. Een machine. De Abe-machine is kapot. Voetbalmoe. Let me viskje. Jouw mij teke ziel. Het gemaal van teke ziel. Der wilt bieten. Ik ben kampioen snoepvisje van Friesland. Abe, ze zieken jou. Waarom doch jou niet mij? Och. Ze staan erachter. Je moet te helpen. Ja? Kom mij. Nee. Je moet te invallen. Waarom wil Abe net? Och. Waarom wil Abe net? Waarom zegt je jou niks? Jongens, dat in het uiterlijst, dat snappen je hem net. Maar jou met Abe. Us Abe, je mij hier fijn net stikken litten. Ja, us Abe, je mij is net stikken litten. Maar jou met Abe. Us Abe, je mij hier fijn net stikken litten. Bij ons in de Jordaan. Oh, Johnny, zing een liedje voor mij alleen. Hey, krijg nou wat. Dat is hem. Zo, niet te geloven. Wie is die vrijer? Dat is Abe. Us Abe. Hey Abe, moet je niet voetballen? Blauw-wit. Die teringleiers zijn er toch in Friesland, Abe? Ja, ik hou wel van Friesland hoor. Ik ken ook wel een beetje Fries. Hup, soeppenkattenbrei en griniatsies. Mijn dobber. Ja, hey Abe, luister eens even, jongen. Wij moeten eens even praten, want dat kan zo niet meer met jou. Jullie komen veel te dichtbij. Dat is veel te gevaarlijk. Pas op nou, straks aan. Wat doet die gast nou? Nou. Wat krijgen we nou? Nou, wat zeg ik? Het is een echte Fries, ik ken ze. Een stoere Fries, John, ik ken ze ook. Een stugge Fries, leer mij die Friesen kennen, ik ken ze allemaal. Allemaal die Friesen. Oh, Sabriosia, Sabrié, Radio. Oh, Sabriosia, Sabrié, Radio. Oh, Sabriosia, Sabrié, Radio. Oh, Sabriosia, Sabrié, Radio.
Binnen hier nog Friezen? Staat achter uw spelers. Moedig hen aan. Zij strijden voor de vereniging. Zij strijden voor de club. Zij strijden voor het Noorden. De strijd is niet gestreden totdat het laatste fluitsignaal heeft geklonken. Steunt hen met overgave. Wat wij van u vragen is liefde, trouw en toewijding. Steunt hen, moedig hen aan. Klopt er dan geen Fries bloed meer in uw aderen? Het hoogst bereikbare voor een voetballer is het de eer van zijn land te mogen verdedigen in een internationale krachtmeting. Maar zolang hij niet door de keuzecommissie op de favoriete linksbinnenplaats was opgesteld, werd het Nederlands elftal voor Abe Lenstra steeds meer een nachtmerrie. Nederland-Luxemburg. Abe Lenstra, center voor. Ik ben linksbinnen. Center voor. Mid voor. Center voor. 1947. Nederland-Zwitserland. Abe Lenstra, rechts buiten. Ik ben linksbinnen. Rechts buiten. 1947. Nederland-België. Abe Lenstra, links buiten. Ik ben linksbinnen. 1948. Olympische Spelen Londen. Nederland-Ierse Vrijstaat, links buiten. Ik ben linksbinnen. De helft van Deurne, 1950. België-Holland, links buiten. Hartje nou, begrijp me nou, ik ben linksbinnen. Nederland-Finland, links buiten. Nederland-Noorwegen, links buiten. Holland-België, links buiten. België-Holland, links buiten. Nederland-Zweden, links buiten. Als ik niet linksbinnen sta, dan ga ik niet mee. Denemarken-Nederland, links buiten. Als ik net linksbinnen sta, dan ken ik het mij. Je hem toch maar. Eén keer, dan zie je hem zien dat ik als linksbinnen het meeste burg ben. 1952, Engeland-Nederland, links buiten. Nee. 1952, Engeland-Nederland, links buiten. Nee. 1952, Engeland-Nederland, links buiten. Wie Nederlands bloed door de aderen stroomt, wiens hart voor land en koning vloeit, hij stelle met ons, met onbeklemde borst het godgevallig lied in voor vaderland en vorst. Ons klopt het hart,
Ons kolkt het bloed bij het reizen van die toon. Klinkt dan en daver het ver in het rond. Bewaak, strijd voor de grond waarop onze adem gaat. De plek waar onze wieg op stond, waar eens ons graf op staat. De eer van je land staat op het spel. Nee! Voor een Fries is ja, ja en nee, nee. Abe, nou kom je nooit meer aan bod. Nou, hè? Abe, dat was toch nooit meer selecteerd? Nou komt ze toch nooit weer in het Nederlands elftal? Nee. Ik ben een Noorderling. En naar een Noorderling werd net luisteren. Een Noorderling moet altijd 2 klassen beter wezen. Nou ja, gebeurd is gebeurd. Finito, basta, sloes, clear. Punt. Johnny! Johnny! Hij doet niet mee! Wat? Ach zo, de wie erop? Nee, hij heeft een remcomplex. Ja, dat zeg ik. Hij heeft een remcomplex. Abe heeft een remcomplex. Hé, Abe! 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 Lenstra. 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 1953. Nederland-Denemarken. Abe Lenstra. Links binnen. Abe Lenstra. Links binnen. En aanvoerder. Nederland-Denemarken, doelpunt, Abe Lenstra. Duitsland-Nederland, 2 doelpunten, Abe Lenstra. Nederland-Saarland, doelpunt, Abe Lenstra. Luxemburg-Nederland, 2 doelpunten, Abe Lenstra. 29 april, 59, Nederland-België, doelpunt, Abe Lenstra. Als Noorderling moet je 2 klassen beter wezen. Jongens, het kan nog wel. De beelig erop. Wim, naar de bek. Ik heb naar de bek. We veroordelen de opstelling. Een experiment tijdens een kampioenswedstrijd. We moeten wat proberen. Het kan nog wel, maar zo wordt het niks. Proberen. Oké. Noord breekt wet. Jan Lenstra, links heel. Jonkman, center voor. Rjoks Boeten, Brandsma, ploeg naar Rjoks binnen. Het kan nog wel. Dat is voorbij. We binnen al 4 jaar geen kampioen meer. We moeten bouwen aan een nieuw Heerenveen. Het hoort even voorbij. Het kan niet meer, het is gebeurd. Soms dan kunnen we de tijd niet keren. Wat zegt toch nou, dat is 34? Nou en,
Ik ken een zaterdag international uit Amsterdam. Die komen wel voor een vast contract en een baan bij Batavus. En een bek en een kant halve sneek. Ze vinden mij al oud. Hoe moet het dan wel niet met jou wezen hebben? Aber ze zeggen alle hier, du hast in die het hoorn. Nooit een keer. Sportvrienden. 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 Ik open hierbij deze vergadering. Wij weten allen, sportvrienden, het zijn roerige tijden. In verscheidene steden zijn vele verenigingen ontstaan buiten het vertrouwde verband van de moederbond. In vele verenigingen zien zich geplaatst voor de vraag voor het zuiverere amateurisme dan wel betaling van de vergoeding van de spelers voor hun sportriverprestaties, voor hun vlaggenschip, de club en in Heerenveen. Wij als bestuur, u als leden en ik als voorzitter staan wellicht voor de zwaarste vergadering in het schier 35-jarig bestaan onze vereniging. Erevoorzitter Huisman. Vrienden. Op 18 augustus jongstleden overleed na een langdurig ziekbed onze dierbare sportvriend Roel Zwarte. Nimmer deden wij te vergeefs een beroep op hem wanneer het ging om de verspreiding van het clubblad. Wij wensen zijn vrouw en zijn kinderen alle kracht om dit zware verlies te dragen. Ik vraag u allen te zijn der nagedachtenis een moment van stilte in acht te nemen. Ik dank u wel. Een moment van stilte in acht te nemen. November 54. Het beroepsspel dreigt. Velen amberen zakelijk voordeel uit de sport. Een wilde bond is opgericht. Ook in Heerenveen wordt vergaderd. Maar openlijk spreken over betaling van de sportsman is taboe. Wie durft zijn stem te verheffen? Ja, want ik vreeg je, boer. De kaartjes binnen wie het veren goed keert. En ik wil net meer betalen. Inderdaad. En daarom doe ik nu een beroep op u allen. Op uw taak ten opzichte van de vereniging te begrijpen. Ik vraag u alle vrienden. Laat u niet leiden door geldzucht. Maar door liefde voor de club. En dan ga ik nu over tot de stemming van het besluit van het... Laat de te nemen beslissing getuigen van de wil om te bestendigen wat in jaren toch kameraadschappelijk werken met grote liefde is opgebouwd. Ja, maar hoeveel krijgen ze dan? Er zijn 46 stemmen tegen de overgang tot het semi-professionalisme en 62 voor. En 7 blanco. Nu de vereniging heeft besloten het amateurisme de rug toe te keren, zie ik mij genoodzaakt mijn functie neer te leggen. Dit besluit valt mij bitter. Ik heb geleerd de laatste tijd dat ik slechts op mensen bouwde. Ik, als waarnemend voorzitter en oud-aanvoerder van het eerste elftal, dank de heer Verleers voor wat hij meer dan 20 jaar voor onze vereniging als secretaris en voorzitter heeft gedaan. Erevoorzitter Huisman. Heerenveen is altijd een vereniging geweest waarbij een ieder zich belangeloos inzette om de hogere waarden in de sport ingang te doen vinden. Ik heb jarenlang op de bres gestaan voor Heerenveen. En mijn liefde voor de blauw-witte kleur is nog immer niet gedoofd. Maar dit besluit is een desillusie voor iedereen die de hogere waarden in de sport voor ogen heeft gehad. Ik bedank als erevoorzitter. En waren deze beslissing genomen met de stemmen van de eerste elftal spelers tegen, dan waren deze pil niet zo bitter geweest. Ik sluit de vergadering.
En nou? Wij hebben in Heerenveen niks meer te zieken. En de oude jongens? Die voetbal je al niet meer. En de jonge jongens, die ben het goed genoeg. Ze zetten een mandekker op mij. En Heerenveen, dat ken niks meer. Ze zeggen dat is toch net meer voetbal je kist. Enschede. Kom op. Wij gaan naar Enschede. Weten jullie wel wat jullie doen? Waar is jullie clubtrouw gebleven? Arme jongen, moet jij voor het vuige geld naar Twente gaan? Blijf hier, lieve jongens. Zegt Friesland je niks meer? Zegt Heerenveen je niks meer? De vereniging, de club. Alles waar wij al die jaren voor hebben gevochten. Weet het net. En na je tijd. Heerenveen, dat is Heerenveen net meer. Maar Abel, leven, jongen, wat zieke stoel nog Safir van Hoes. Blijf hier. Daar ben ik geen idealisten meer. Blijf hier, leven, jongen. Du bist 35. Du bist oud. Wij gaan naar Enschede. The best is yet to be. Wat zeist? The best is yet to be. Que sera. Wat zeist? Whatever will be. The future is ours to see. Que sera. No, sir. Vaarwel dan. Volle lok. Ik ontrin mijn Nederland net. En zal royaal mijn pad betellen. En zonder klacht of trien de uiteinheid. Een leven dat bij leefde, bloeit en bled.
De vriendschap van 11 kerels die de knuisten ballen en een kracht ontwikkelen die de tegenstander eenvoudigweg tegen de vlakte smijt. Wat een prestaties op dit mystieke terrein. Wat een bovenmenselijke wilskracht
van 12 kerels. Het is beter op je tanden tot ze knarsen. Wat een vreugde, wat een explosie van de geest. Wat baat dan nog lijndekking, mandekking, stopperspeelsysteem. Het zijn de mysterieuze krachten in de sport. Zo'n gekke wedstrijd heb ik van mijn leven niet gespeeld. Welcome to Los Angeles! Abe, welkom in Los Angeles. Een Friese sterfkop in Amerika. Zo zie je maar een balletje kan rollen. Ja, voetbal is nou eenmaal internationaal. Er zijn meer mensen die voetbal begrijpen als Engels of Chinees. Maar jij bent toch een echte Heerenveender? Voor mij ben je altijd een exponent uit de regio gebleven. Maar we waren wel als Nederlands kampioen geworden met Enschede. Abe, ik hoorde van je ongeluk. Ik ben normaliter niet zo'n contactman, maar ik was bijna bij op bezoek gegaan. Ik zou toch niet graag met je willen ruilen? Toen ik in het ziekenhuis mijn tweede hersenbloeding eroverheen kreeg, toen wuifde ik al een beetje met mijn handje. Abe, dacht ik, het is gebeurd. Op de terugweg van de training met de studenten. Het enige dat ik weet, dat ik in een tuin tot stilstand kwam. Abe, dacht ik toen, hier klopt iets niet. Ik kon geen arm meer bewegen en mijn benen voelden lam aan. Ik had nog nooit geen hoofdpijn gehad. En in één klap uitgeschakeld. Nou ja, tenslotte viel het allemaal toe. Klaar. En? Hoe bevalt de rust?
Rust? Ik kan nog niet meer zelf voetballen, maar ik doe andere dingen. Kaarten, biljarten. Voetbal kijken heb ik momenteel niet zo'n belang bij, maar ijshockey. IJshockey. Zo snel als dat gaat. En zoveel goals er vallen. Daar hoef je nou in het voetbal niet meer om te komen. Dus, zo gaat het hier om en toe. Wat een drukte. Voetbal is overal hetzelfde, maar hier wil men ook een stuk show zien. En dat gaat er weer gepaard met een stuk commercie. Ja, het is een miljoenenbedrijf en dat moet dus renderen. Een leuk talent dat ik uit Europa op de kop kan duikelen. Ziet men hier als rendementswaarde in exposure, zoals men dat voor de sponsor Ja, ze noemt. hebben hier ontzettend veel toestanden. Je moet het als één machine bekijken en zo'n voetballer is dan een onderdeeltje uit zo'n machine. En dat vertegenwoordigt een bepaalde waarde. En het moet als afzonderlijke bijdrage aan het geheel functioneren om de doelstelling te halen, namelijk dat de sponsors aan hun trekken komen. Toen ik mijn trainersdiploma B haalde dus, met de hoogste cijfers van de hele ploeg. Toen zeiden ze van de bond, doe nou A ook. Maar ik dacht, Abe niet doen. Als trainer ben je een half jaar hier, dan weer 2 jaar daar. Nooit geen vastigheid. Nooit geen tijd om wat op te bouwen. Vrienden, en je moet altijd doen wat zij willen en niet wat jij wilt. En ik wil doen wat ik wil en dus doe ik dat dus niet. Is het altijd zo flauwekul hier om de wedstrijd? Dat heeft met televisie te maken. Dat is een reusachtig belangrijke media-exponent hier. Straks bedenken ze nog time-outs. Kunnen ze in die tussentijd mooie reclame maken voor de televisie? Ja. Toen ik in 1974 het totaalvoetbal introduceerde, het beestje moet een naampje hebben, was ik de eerste. Maar als ik het niet gedaan had, dan was het wel een paar jaar later gebeurd. Niemand is uniek, maar je kunt wel als eerste zien wat eraan staat te komen. Dat heeft met feeling te maken, vingerspitsengevoel. Maar je hoeft het er niet mee eens te wezen. Nee, dat moet in je karakter passen. Jullie waren altijd wat eigenwijs, zolang als jullie zonder stopperspeelsysteem speelden. Maar Abe die schopte er altijd meer in dan ze tegenkregen. Ja, dan win je dus. Abe, ik moet me verexcuseren. De poppenkast is bijna over. De mannen komen het veld op. En we gaan eens kijken of we de tegenstander een loentje kunnen leggen. Nou, ik kan me er wel mee verbazen als ik me niet meedoen hoef. Ik wou ook niet graag met jou ruilen. Veel succes verder, Abe. Mevrouw Abe, sterkte. Het beste, coach. And here is our coach. Give him a big hand. Rinus Michels! Hé, twee kiewieten. Jokste? Twee kiewieten. Wist nog wel van die wedstrijd in Ajax? Ja, wat een sensatie, hè? 5-0 achter. 5-1 met de rust, dacht ik. En zo wat een kwartier voor het aflopen. Een kwartier nog. Maakt me in het laatste kwartier nog 6 doelpunten. Wie het echt, hè? Ja, echt. Ik herinner me nog alles. Ik bedoel, elke goal. Daar is het 2 neerst. Nee. Daar bij die greppel. Ja. En daar in, bij de sleet. Bij de greppel en bij de sleet. Twa. Oren naast wie leeg. Dat liekste.
Trapen er middenin. Do hast ik alles in de gaten, Do. Wie is weer mijn gedachten bij vroeger? Do hast ik alles in de gaten. Tuurlijk. Waar kent mij? Wie kent mij? Ja, Wim, Tim en Mollo, die kennen mij. Voor de rest, wie ik een vedette, een held, een droom. Ze kennen me niet. Ze kennen alleen de Abe die ze in me zien willen. Ze kennen me niet. Do kent mij. Waar we het mooi mee is beiden. Ja, wij hebben het mooi met ons beiden. Wist je wel zeker dat je mij kent? Ik ken die nou wel, zo ongeveer. Ja, hè? Do hast mij vaak verrast. En waar ben ik dan? Waar do bist, Abe? Do bist een ster. Do bist mijn ster.